As you know, in the musical score of Peter and the Wolf, each character is represented by a corresponding instrument in the orchestra. Here is Ivan, the cat, represented by a clarinet in a very low register. Ik vind het heel leuk dat het mij Peter en de Wolf associeert, het absoluut. Ik vind het zelf ook heel goed schreeuwen, namelijk Peter en de Wolf. En ik vind die associatie die hij oproept mij dat stikje, dat is echt wel echt een sloepende kat, vind ik absoluut. Dit is een hele bijzondere klarinet. Dit is net een gewone klarinet zoals je die sjuggen bij het Plaatselijke Harmonieorkest. Misschien eentje je geluk aan. Dit is namelijk een S-klarinet. En een gewone klarinet is ongeveer zo lang vanaf de top. Dus die is nogal een flink stuk grutter. Een legerrek. En de S-klarinet is dus volle heger. Je bestklarinetten viel ik niet meer op thuis, omdat dat toch ik al van mijn jochende elke dag. Maar dit instrument vind ik toch echt wel heel erg leuk om te doen. Ik toch vooral op de specifieke rol die het had. Als die in een symfonieorkest S-klarinet spelen, dan best wel degene die het meeste lawaai maken door het algemeen. Wanneer kreeg je in de gaten dat de klarinet voor jou meer wie dan alleen nog maar een instrument? Dat was eigenlijk al heel jong. Ik denk dat ik in ieder geval alverwier dat ik echt dacht van goh, ik vind het wel heel erg leuk om te doen. Wat ik zei, ik ben van een jonge leeftijd al heel fanatiek. En ik kreeg gewoon in de gaten dat ik het eigenlijk het allerleukste vond om te doen. Ik weet nog dat ik dan naar school altijd ging oefenen. En ik heb eigenlijk op de middelbare school om mijn vakkenpakket zo aanpast dat ik zo weinig mogelijk hoefde te doen en zo vol mogelijk klarinet kon spelen. Dus ja, het was eigenlijk van heel jong wie dat wel een grote prioriteit. En het wie meer voor mij dan alleen maar ik moet mijn veske oefenen, want ik moet volgende week op les het spelen kennen. Ik wil het gewoon heel graag heel goed kennen. Ik weet net of mijn klarinet echt een afspiegeling is van mijn karakter. Ik weet wel dat hoe ik speel een afspiegeling is van mijn karakter. En ik ben als persoon een mens die heel erg overal controle over wil hebben. En dat merk je dan ook waarom in hoe ik speel. Gea werkt zo'n kwart ik 4 dagen in de week als producent bij het Concertgebouw. Een interessante baan. Maar gaat het net ten koste van haar muzikant wezen? Of heeft ze er juist voordeel bij? Doordat ik produceer, heb ik produceren vind ik heel erg leuk, laat ik dat voorop stellen. Ik vind het echt een leuke baan. En daardoor heb ik wat zekerheid, waardoor ik klussen nemen die ik leuk vind om te doen om te spelen. Maar dingen waarvan ik denk, dat vind ik minder interessant, die kan ik dan lezen litten. Omdat ik denk, ja, ik hoef het jild net te doen. En dat vind ik een hele grote vrijheid, ja. Als er nou even heel diep van binnen just, wat droogt hij dan op dit moment? Dat klinkt heel stom, maar klarinet spelen wie toen ik jong wie het allerleukste wat ik deed. En dat is het eigenlijk nog steeds. Dus voor mij is klarinet spelen nog steeds geen werk eigenlijk. Ik bedoel, ik word ervan betalen, dus in die zin is het werk. Maar voor mij is het nog steeds het allerleukste om te doen. Ik heb gewoon, het repetitieproces vind ik ontzettend leuk. En van concerten krijg ik nog steeds een enorme kick. En dat droogt mij nog steeds. Ik wil nog steeds gewoon heel graag op dat podium staan. En het liefst te gern mijn oren en gewoon een heel gaaf concert, Jan. En dat droogt mij absoluut nog steeds, ja.